Goedemorgen allemaal, welkom weer op een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Jeroen Trebes. Vergeet geen... Ja, oké. Dat moet ik dus eigenlijk niet zeggen. Nee. Ga maar weer al zitten, pak een pakje chips erbij, popcorn of eerder whatever. En geniet er maar weer van. Vandaag niet zo'n speciale vlog, maar morgen wel. Morgen heb ik weer al vrij. Want ik heb weer iets belangrijks te doen. Ja. Ik moet morgen naar het ziekenhuis. Toppie. Voor mijn schouder. Ik heb nog altijd last van. Van deze schouder. Oh. Ik heb hier al een paar maanden last van. En dat wordt nu onderzocht bij een echografie. Ja, mijn schatje had het dus gezegd tegen de dokter. Dus ik ging voor de papieren in orde te maken voor de CGG. En ja, daar heeft mijn meisje dat ook gelost. Ja, mijn schatje heeft al een paar maanden last van zijn schouder. Kun je er eens naar kijken? En nu moet ik ook naar het ziekenhuis daarmee echografie doen. Ik hoop niet dat ik het te lang heb laten aanslepen. Maar goed, ik ga zo staan. Me klaarmaken om gaan te werken. Tandjes poetsen, jee. Voilà, ik ben nu op mijn badkamer aangekomen. Jawel, ik heb mijn lekker warme blouse aangetrokken. Ik ga nu nog gauw tandjes poetsen. Dan ga ik nog eens één ding checken op internet. En ook nog een betaling gauw doen. Die van Telenet natuurlijk. Dat ik ook nog internet kan behouden, hè mensen. Jawel, mensen. Jawel, jawel. En nu ga ik gauw in een thuislapje mijn tandjes poetsen. Ik zal zeggen... Ja... Elke muziek wat ik nu er ook ga opplaatsen, die ga ik ook dan zo wat een benaming geven voor de copyrights. Goed. Zo, ik heb mijn tandjes gepoetst. Wat water door mijn gezicht gegooid. En nu me klaarmaken om gaan te werken. Maar nog eerst gewoon eens checken nog wel op internet. Dat moet ook nog gebeuren. Kijken als mijn dingen, financiële plaatjes allemaal nog niet gauw in orde zijn. En dan helemaal vertrekken naar mijn werk. 1 pluspunt heb ik. Ik moet mijn soep laten staan. Doe me toch. Doemkoolsoep. Ene troef heb ik dat mijn computer heel snel is opgestart. Voilà, mijn computer is al opgestart. Zo snel gaat dat. En dan heb ik subiet ook mijn camera nodig, dus ik zie jullie allemaal zelfs terug. Moet ik ook nog eens een timeslapje maken van mijn wagen, maar dan gaat dat wel een houdertje zijn die ook nog zo wat waggelt. Sorry daarvoor. Ik ga dan ook kijken, als ik het in elkaar steek, dat ik het niet in het spiegelbeeld doe. Want dat was ook nog de laatste tijd wat paar problemen. Wat ik ook nog wil doen, dat is mijn excuseren. Mijn aanrekeningen bekijken. Bij Boef. Om, ja, dat ik zo ben geweest en sorry daarvoor. Ik wil het wel een klein beetje goed maken, maar hoe, dat weet ik niet. Dus Boef, als je dit ziet, laat me ook iets weten. Kunnen we een compromis sluiten, ja of nee? Ik weet het niet. Maar nu ga ik mijn online betaling doen van mijn... Telenet, dus ik zie jullie allemaal straks. Ik heb nog wat ergens tijd. Ik kan nog eens kijken op mijn YouTube-kanaal. Dus tot de vorige Q&A. En dan pak je er altijd twee vlogs ervoor. Video's. Dus even kijken. De Q&A. Waar zit G? Amai. Is dat zo lang geleden, de Q&A? Insight, wat ik morgens vroeg. Wat een nacht. Dus... ja. Ja, oké.
zijn redelijk veel video's wat ik moet open doen. Oh fuck. Dat meent ik toch niet, hè? Okay. Oké. Nieuwe tabblad. Nieuw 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 tablet. Tabblad. Ah, maar het zijn er wel redelijk veel. Voilà. We moeten dus aan beginnen. Vlog nummer 1048. Dat zijn 8 reacties ook. 1000 poot extract. Deze is top kwaliteit. Team 3. Een vlog van gisteren afsluiten en deze als intro gebruiken voor de vlog van de volgende dag. Echt top gedaan, Dimitri. Ik weet het, kijk je eigenlijk je vlogs naar heel weinig mensen. Omdat ik daar soms heel weinig tijd voor heb. Ik kom er heel eerlijk voor uit. Ik probeer het wel eens na te kijken, is regelmatig. Maar soms lukt dat dus niet, sorry. Hallo van Dimi, je moet je levensstijl aanpassen. Je moet meer sporten en fit blijven. Dan zal je beter voelen en langer leven. Fit met Dimi, hashtag. Oké, dat is goed. We gaan ook eens leuk nog eens een wandelingsje maken of zo. Met jullie erbij. Immers Pro Viewpod, waarom slaap je met je raam open? Het is winter, Dimi. Het is niet koud. Dat is niet te koud. Nee, dat is niet te koud. Want ik heb altijd geleerd met de raam open te slapen. Zij is al naar een concert geweest van Dimi en Like Mika? Nee. Daar ben ik nog nooit geweest. Verwarming kost geen kloot om te draaien. Nee, Dimitri betaalt toch maar 200 euro per maand voor een appartement waar normale werkende mensen 800 plus zo voor moet betalen. Dat is niet waar, want ik betaal meer. Hoeveel? Dat zei je niet. Jaloer, loser, BA zegt dat. En dan DJ Jean-Paul, als die geen verwarming in zijn slaapkamer heeft, is dit inderdaad best koud. Maar je slaapt dan beter. Ik slaap ook altijd met de raam open. Voilà, nog iemand die met een volledige raam open slaapt. Dan Emiels Pro Viewpod, weer op DJ Jean-Paul. Ik ken Dimi goed genoeg. De radiator zal wel op de hoogste stand staan met de raam open. Niet waar, die staat volledig af. DJ Champol, Emiels Pro Viewpod. Hopelijk dat het s'avonds dan niet vergeet uit te zetten in zijn slaapkamer. Raam open en dan verwarming. Dat kost heel veel gaskosten op de gegeven moment. Dus mijn dingen zet wel uit, mijn verwarming. En dan CS Livestream, één reactie. Bonne Crusher, hoi. Dan CS Match 2401, 0 reacties. CS Match 2501, 0 reacties. Je kunt altijd ook bij die livestreams ook eronder blijven reageren. En het teken win, Dimi. Hoezo schiet jij altijd headshots? Veel oefenen. Heel veel oefenen, Emiels Pro Viewbot. Dan Planet Coaster livestream, daar is ook één reactie. Maak eens Psycholand, Dimi. Als je zelf alles zelf maakt en zuur het naar de gemeente Alk, misschien kunnen ze dan Psycholand in het echt maken bij deze. Misschien wel. Leuk idee. Dan HT Poker, 0 reacties. Pekkel, livestream, 0 reacties. Q&A de vorige. Daar zijn wel 15 reacties op komen. Erik Palmers, een zeer mooie video. Volgende keer Omegle-tijd. Ja, dat klopt. We gaan nog eens Omegle spelen. Erik Palmers, gaat je een timeslap maken van die puzzel dat je van BRT hebt gekregen? Ja, daar gaan we, zijn we momenteel mee bezig. Het ligt nog altijd daar, perfect op de tafel. Ginder. Zij ik wel super fan. Team 3 in de livestream ben je hard game en 99% geen tijd voor de kijkers. Hoe kan dat, zeg je, dat er interactie is? Ik probeer met gamen met jullie ook dan te doen. Dan 13.38, een goede tongbreker. Zit ik genoeg in je? Oké, ja. Dan Erik Palmes. Ik probeer zo wat op paar vragen over te slaan dat ik niet echt niet meer zoveel tijd heb. Erik Palmes. Dit was inderdaad een hele happetappetappetat.
Chill gaan, ik kan u live gaan. Ik ben sinds kort terug wel live gegaan. Vince Lawrence, van waar deze lage views, Dimi? Je hebt toch veel abonnees? Ik weet het, maar er schijnt dat er iemand ook wat abonnees heeft aangekocht voor mijn YouTube-kanaal. Ik weet het niet, ik heb er geen geld in gestoken voor abonnees te vragen op mijn kanaal. Dat heb ik nooit gewild en heb ik ook nooit gedaan. Ik geef dat eerlijk toe. Ik heb nooit er geld in willen steken voor subscribers te krijgen. En blijkbaar iemand dan wel die op mijn kanaal zat. Dimi, ben je illegaal naar de kapper geweest of heeft Bea je haar geknipt? Nee, mijn papa heeft dat gedaan. Goede vraag, Liam, zegt Danny V. Dan e-mails prof Jubot. Als je zijn video's bekijkt, dan weet je dat zijn vader zijn haar heeft geknipt. Dat klopt. Stop met haat te saaien, irritante kleine en vriendjes vragen om comments te liken. Zielig. Dan had e-mails pro goed gezegd, e-mail bij deze. Dimi heeft gezegd dat zijn vader dat heeft gedaan. Dat klopt. Dan Liam. Hoe kan dat nu weten? Ik kijk nog niet zo lang. En dan e-mails pro viewbot. Heeft u de vorige vlog gezegd? Klopt ook nog. Dan Boeside Pins, had Liam. Integraal terug, welkom op Discord, bij deze. Dan 1050, oldschool. Flappy, niemand huurt een LAN-party console. Wie weet wel, voor wat retro gaming te kunnen doen op gaming evenementen. Dan 1051, daar zijn 6 reacties op gekomen. Vlaamse strijder, Dimi, ik vond de Try Not Challenge, Launch Challenge, maar raar. Je lachte nooit, je zat er precies alsof je dood wou. Bij deze, ik hoop dat de volgende challenge leuker gaat zijn. Integraal bij deze, integraal bij deze, integraal bij deze. Ik vind Bea wel lekker. Ik wil wel eens een Try Not To Launch Challenge doen met Bea. Linker, linkse ratten, rol uw maten. Sleepy, Psycho TV, Free Bea. En dan Vlaamse minuut, Vlaamse strijd, minuut 27.00 en 27.15. Dimi, waarom zit jij nou reclame te maken voor Stuk TV en Enzo Knol? Zijn dat misschien nieuwe partners van u, jou, of hoe zit het? Hoeveel hebben die mannen jou betaald om reclame te maken? Genoeg om weer een nieuwe PC te kopen uit de Carrefour? At Psycho can do the better at hashtag FreeBea. Nee, die hebben mij nooit iets betaald. Oké, dan Danny van Amel. Je zit al een jaar of 6 bezig. Het wordt iedere dag slechter en slechter. Hoog tijd om te veranderen of gewoon stel ik eens te zeggen, ik stop en zoek een andere hobby. Amateurke. Kijk, ik ben opnieuw beginnen te vloggen sinds vandaag. Dus welkom, wereld, terug. Maar mijn vlogs gaan gewoon terug verder. Ik heb een week even verlof genomen. Gewoon van, ik wou voor Bea zijn, ook in deze moeilijke tijden. Ik ben er nog altijd voor Bea. Ik moet nu niet zeggen van, ik ben nu gaan vloggen en nu heb ik minder tijd voor Bea. Nee, ik heb nog altijd tijd voor Bea. Danny van Amel, schandalig weer. Dan Psycho Superfan 7. Hoe saai was deze video weer? Ja, oké. Okay. Dan mededeling over vlog 1052. Denk je nu echt dat we een video van 50 minuten gaan bekijken? Het is wel door Boef gemaakt. Als Psycho TV ook, dan zal ik het wel bekijken. Dan 1052, 16 reacties. Deze ga ik eens later eens beantwoorden. Dus die tabblad, ik laat hem openstaan. Dan puzzel, livestream, 0 reacties. Dan gaan we de 1000 halen, 0 reacties. Leuk, koken, bloemkoolsoep. Daar zijn ook in totaal 11 reacties. Dus die ga ik ook nog even openlaten. Dan mededeling, video over... ja, oké. Okay. Er zijn 8 reacties opgekomen, die ga ik dan ook nog beantwoorden. Day of the Feed, Source, livestream. Er is 1 reactie opgekomen, maar die kan ik niet zien. Nee. Ah ja, dat is een spam. Sorry. Dan een praatstream. Dimi de Discord. Met subjes smileys. Van e-mails pro viewbot. Welke bekers heb ik allemaal?
En dan daar zijn in totaal 6 reacties op komen, die ga ik dan ook nog beantwoorden. Dan ben ik nu zo even aan het overlopen waar heel veel reacties op zitten. Vlog 1055, daar zijn 7 reacties op gekomen. Dus op de vlog wordt er wel eigenlijk heel goed op gereageerd. Moet ik nog eerlijk toegeven. Op 1056 wordt er nog altijd heel goed gereageerd. 3 reacties. Inside news van corona. Ja, dus daar zijn ook wel weer al wat reacties op komen. Een week geen vlogs. Daar zijn 6 reacties op komen. Hashtag vlog 58. Daar zijn in totaal 4 reacties op komen. Pokémon. Daar zijn er 2 reacties op gekomen. Dan Danger Zone CSGO. 0 reacties. Dat kan ik ook wel sluiten. Dan CSGO Competitief. Ook 0 reacties. En dan nog Monopoly. Daar zijn ook nog 0 reacties op komen. Maar nu ga ik zulke zo van vertrekken. Op Discord zijn er nog altijd geen vragen komen. Die komen er pas volgende week in, dacht ik. Dus even eens naar kijken. Discord. Klik aan. Dat staat op mijn andere scherm. En dan komt dat hier op mijn andere scherm tevoorschijn. Eens kijken. Hier. Dan. Neem je de lamp op. Als ik het even zo snel vind, dan kan ik het jullie ook even zeggen. Ja, hier. Vanaf hieronder de vragen stellen voor mijn volgende Q&A op maandag 22 februari 2021. Dus de opnames. Hè. Voilà. Ik ga jullie nu laten. Ik ga nu vertrekken naar mijn wijk toe. Ik zal zeggen, geniet maar van de timeslap. En dan nog een keer achteruit manoeuvreren en dan ben ik er en dan kan ik gaan beginnen te werken. Allee, het slechte nieuws al melden dat ik morgen weer op verlof moet hebben. Tot straks allemaal, yo!
daar zijn we gekomen. Ik ben al wat dood op van het werken. Wat heb ik vandaag gedaan? Ik heb vandaag aan het grondmachine gestaan, maar eerst ontstikken van bussen. Van bussen. En dan, naar het grondmachine toe gaan en daar alle bussen wat uit de kartonnen dozen van machine, door het machine wordt uitgenomen en die dan op de band wordt gezet, die ook nog eens allemaal ontstickeren. Dat heb ik vandaag gedaan. Goed, even star contest doen, maar ja, laat maar uit. Zeg, ik zie jullie allemaal thuis toe, want ik ben bij mijn ouders aangekomen. Ik ga dus, hopelijk hebben jullie genoten van de 2 timeslapjes. Eigenlijk 3 timeslapjes. Mijn tanden poetsen, dan de timeslapje voor naar heen te rijden en een timeslapje voor terug te rijden tot hier bij mijn ouders. Hey, jullie worden nog vandaag in de watten gelegd, hè? En dan heb ik ook nog eens de vragen nogal beantwoord van de YouTube al deze morgen. Amai! En nu binnenkort, nu hebben ze nog wat vragen beantwoorden, maar dat is niet. Morgen moet ik naar hier toe, naar het VS' ziekenhuis, dan weten jullie dat al. Tot zelfs. Met mijn schoenen aan te doen, heb ik toch een lelijke val gedaan. Op mijn knieën. En ook op mijn, jawel, pijnlijke schouder, waar ik al een paar maanden last van heb. Maar bovendien moet ik morgen toch naar het ziekenhuis toe. Dus ja, ik weet dat mijn auto door staat. Even kijken. Hey. En ik pak altijd nu een grote tour, want dat ik iemand niet wil zien. Maar ja, dan ga ik eens onderweg eens naar mijn schatje toe. Mijn broekzak weer al af. Godverdomme. Oh. Het is toch nog wel frisje zo buiten. Moet ik eerlijk toegeven. Mijn tabletje even uit mijn zakje halen. Voilà. Ja, ik dacht dat het wel... Ja, hier is nu wel wat krapjes te rijden. Maar ja, ik ga zo onderweg nu naar mijn schatje toe. We gaan daar ook familie kijken en zo knop kijken. En zelfs nog eens kijken hoe het zit met Uberquin. Als jullie het nog niet hebben meegekregen, of jullie hebben het misschien wel al gemerkt, van Just Nicolas. Ik geef dat eerlijk toe, ik kijk heel veel naar Just Nicolas. Die heeft dus een bericht verspreid. Ja, ook Uberquin heeft ook natuurlijk zijn bericht verspreid via Instagram. Dat zijn account is gehackt. Er is dus op dit moment altijd een live stream bezig. En ja, het is iets heel raars. Maar als Uberquin terug is, ik abonneer zeker en vast terug op zijn kanaal. Ik zie u allemaal straks terug. Het is 6 graden. Toch niet zullen dat het koud is. Want het is toch kouder al geweest. We zitten nu toch al 16 graden. Boven het andere temperatuur waar wij eigenlijk gewoon waren. Van min 10 graden of zo. Ja, ik ga direct ook een kabel kunnen insteken en in mijn gsm dat die nog wat verder kan opladen. Toppie! Voilà. En die was nog maar 63%. 63%, nu moet ik hier nog even een kruispunt oversteken. Voilà, dat is ook op een rustige manier overgestoken. Allee, ik zie jullie allemaal straks terug. Tot straks allemaal. Hallo allemaal en welkom op de laatste fragment van mijn vlog. Oh, jawel.
Ja, ik was ook via Spotify aan het luisteren en ja, en als ik ga opnemen, dan spreekt mijn Spotify ook uit. Ja, ik was naar de playlist van Stuk TV aan het luisteren. Dan weten jullie dat allemaal. Ik hoop dat jullie er hebben van genoten van de eerste... Ah nee, dat is nog niet het laatste fragment. Want ik ging nog wat vragen beantwoorden van wat nog op YouTube stond. Juist. En volgende week is het weer al de beurt aan Discord. Discord, here we come. En er is iemand mee aan de verkeerde kant aan voorbij aan het steken. En dat had ik. Ik haat echt links rijden, mensen. Ik haat dat echt. Even licht maken voor jullie. En ik wil ook niet over mijn limiet gaan. Dat is 120. Voilà, op 120 ben ik nu aan het rijden. En ik zet dan mijn cruise control op. En soms ga ik ook wel eens zien dat er ook auto's mij voorbij steken. Maar vandaag blijkbaar niet als ik naar huis aan het rijden ben. Van Bea haar thuis naar mijn thuis terug. Morgen moet ik er redelijk vroeg er terug uit. Niet voor gaan te werken, maar wel voor even... naar het ziekenhuis te gaan voor mijn schouder. En ja, hier zijn, hier rijd je één. Die stopt precies nog. Ik wou jullie niet tegen de ruit laten plakken. Nu denkt die ene, fuck, waarom ben ik ook niet doorgereden? Ik weet het niet. Ik weet het niet. Ik moet toch remmen. Want ik heb toch groot. Oh. En ik ben nog naar de Lidl geweest. Juist. Oh, ik heb daar nog heerlijke eclairjes gekocht. Ik heb daar goesingen. Ik heb een eclair kunnen eten, mensen. Oh yeah. Kijk maar. Het staat toch voor het rotlicht. Dan kan dat eens. En dan staat toch nog altijd eentje voor af te draaien. Kan ik gewoon een eclairje nemen. Oh ja. Dan terug toekrijgen. Voilà. Heerlijk. Oh, mannetjes. Daar kan ik echt van genieten, hè. Van de Niklerke. Oh, heerlijk. Heerlijk. Oh. Zo heerlijk. En ik smodder. Wiggelijk op mijn broek. Als ik kan rijden en genieten van mijn klerken. Oh. Oh, zo heerlijk. En ik was even niet op het letten, want ik had gesmodderd op mijn stuur. Ik ga mijn laatste nog nemen. Een
dosis nu toch. Was open. Zelfs ben ik thuis en is nog niet open. Letten op de baan en terwijl proberen de laatste eclairke te veroveren. Mm-hmm. En dat is me gelukt ook nog. Oh, dat gaat me weer al smaken. Mm. En weet je wat jullie nu zeggen? Stress zit hem lekker op de pot met buikpijn. Kan goed zijn hoor. Kan heel goed zijn. Ja, als ik had, ik kon het niet laten. En voor de twee laatste eclairkes toch nog op te eten. Ik kon het echt niet laten. Die moet hier toch ook niet in, hè? Mm. Ik zeg het u, ja. Je weet niet wat je mist als je geen eclairken hebt gegeten in je leven. Oh, die zijn zo heerlijk. Dan ik ga nu nog een kleine opname doen. Zebiet, achter mijn computer. Nog de YouTube-vraag nog wat verder beantwoorden en dan sluit ik mijn vlog af. Ja, dan zit mijn dag er officieel op. En dan kan ik gaan rusten. Kan ik gaan slapen. Ik zit hier goed. Want daar zat de ik kan niet even mijn bovenburen. Juist voor de raam van Alice. Dus Alice kan hier naar mij kijken. Yeah! Oh, dat doet dus mij eens goed. Dat doet dus mij het eten is heel goed! Mmm. Lidl, jullie maken ook wel heerlijke eclairkes, dat moet ik wel eerlijk toegeven. Daar ruim ik morgen wel op. Nu op naar binnen toe en dan mijn vlog ook al in elkaar steken, dat moet ook gebeuren. Ik hoop dat ooit dat boer daar ook wat terug heroppakken. Ik hoop het. Bij deze integraal, ik kan nu uitstappen. Voilà. Mijn postje nemen. Mijn achrom nemen. En dan ben ik klaar. Hè? Ja. Ah ja, en mijn kabel. En jullie natuurlijk. Tjus, tjus, tjus. Stel je voor dat ik jullie nog niet vergeet. Zo, allee, mensen. Zo. Ik ben hier nu aangekomen bij mij, ja, achter mijn computer. Dan kan ik ook eens nog de andere reacties voorlezen. Zo gelijk de overlopen coronacijfers. En shout-out naar fans, tussen haakjes Boef. Vlog 1052. Dan Erik Palmer. Zeer fijn dat ik genoemd ben in deze vlog. Opnieuw, zeg ik opnieuw genoemd, hè? Erik Palmers. Bij deze. Danny V. Ik wil alleen nog maar vlogs van Boef. Ja, als Boef nog terug wilt komen. Ik wil nog wel serieus met jou praten. En al hoe het. Ja. Het beter kunnen maken en dat zonder ruzie kunnen oplossen. Oké. Halavant. Een goede vlogske. En dan e-mails pro viewbot. 3536. Je gaat hier door op de zetel mogen slapen, Dimi. Ik ben ongelukkig in mijn huwelijksrelatie. Ik heb daar gezegd
Ah ja, daar heb ik daar zo met die blad papier van de CGG. Ja, heb ik daar soms op gereageerd. En ja, nee, ik heb niet op de zitel moeten slapen. Liam, amai Dimi, mooie edit. Dan, daar zijn drie antwoorden op gekomen. Asaiko, de man van Alke, wie is Boef? Boef, als je in Discord-server zou zijn, dan weet je dat, Liam. Dat is eigenlijk wel waar, zegt hij. Dat komt rechtuit van Erik Palmers. En, hè? Zo. Oké. Ik ben geband van de Discord-server, lol. Oké. Vlaamse strijder, Dimi Minuut, 38, 58. Ja, natuurlijk heb je last van je maag als je altijd maar weer hetzelfde eet zoals vettige chipilata-pap. Kom aan, Dimi, eet eens gezonder, man. Dit zal kunnen helpen met maagproblemen. Moet ik wel eerlijk toegeven. Bij deze integraal. Oei, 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 oei. En ik heb juist nog een eclair voor jullie opgegeten. Oh my god. En dat is ook niet eigenlijk gezond, hè? En een eclair. Oh, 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 oh. Oké, ja. Dan e-mails pro viewpot. Ik wist niet dat je bij de brandweer werkte, Dimi. Wanneer kreeg je een ring-up in de Discord-server? En als boef 1221, bedankt voor deze ene mooie shout-out. Oké, ja. Ja, die ook al die namen daarin toegevoegd. Oh, dat was een mooie edit dan. Proef, heb je echt heel mooi gedaan. Dan Benny, lekker. Waarom zet je je petje zo gek? Oh, ja. Mij stoort dat niet. Vince Loyens. Vince to Loyens is gelijk aan Vince to Loyens. Oké. Okay. Vince 2 Loyens. En dan Cycle Superfan 7. Waar zeg hij dit? 14-13. Vince 2 Loyens. Ah ja, dat ja. En dan Superfan 7. Adboef, jij steekt hier wel veel minuten in. Hey Boef. Boef zich daar echt heel lang zijn tijd in. Oké, de volgende. Dan zitten we op vlog 1053. 11 reacties. Bonne Crusher. Veel beterschap. Erik Palmers, Dimi, zonder de ruzie in de Discord. Nu ben ik dat de vlogs integraal beter gaan worden. Spijtig dat Discord verwijderd is, maar je gaat het nog goed doen. Ik ga sowieso zeggen, de Discord-server is ook terug. Ik ga sowieso zeggen, de link staat in deze vlog. Dus dit is de nieuwe link. Dus vanaf de video's die nu online gaan komen, is het ook aangepast dat de Discord-server terug online is. Maar waar je het ook op kunt terugvinden, is op www.cycletv.be. En ik ga dat ergens al heel snel aanpassen. Want dat heb ik nog niet gedaan. Dus als ik dus morgen deze video online zet, dat het ook al de juiste Discord server link er staat. Voilà. Dan ga ik dus gewoon zo naar mijn YouTube studio. Dan klik ik op instellingen. Instellingen en dan kanaal. Nee. Standaard, ja, oké. Voilà, plakken, opslaan en dat is nu veranderd. Voilà. Dan, Cycle Superfan 7. Leuk dat Bea ook eens aan het woord kwam.
dan 1000 poot extract degressief. Weer heeft Chrisje uit Psycho TV weggespeeld. Binnenkort is het allemaal gedaan. Oei. 1000 poot extract degressief. Ik moet iets bekennen. Ik heb terug contact met Chris. Sinds kort nog maar. We hebben nog niet afgesproken. Nog niet. Maar dat gaat nog sowieso nog wel nog gebeuren. Maar we hebben terug contact. We zijn onze vriendschap terug rustig aan op aan het bouwen. Zo gelijk dat ik ook rustig aan ook de vlogs wil gaan opbouwen voor jullie. Want ik heb ook nog leuke dingen gezien. Zo wil ik zo een knikkerbaan bouwen en al. En daar zo mooi in een timeslapje gooien. Oh, daar, ik heb... Oh, ja. Die ideeën ga ik uitwerken. Oh, ik heb een knikkerbaan gezien liggen. Maar ja, oké. Okay. Dan e-mails... Pro Viewbot. Beer looking thick. Oké, ja. 1000 poot extract tegen Steve. Comediant, dankjewel. Halfhand, 2020 is het jaar van Psycho TV. 2021, ja. Halfhand. Psycho Superfan 7. Jammer dat ik uit Discord ben verdwenen. Tover uzelf terug, hé, zegt er een. 1000 poot extractief. Je hebt de EHBO gevolgd, zeg je. Als ik ooit op straat een hartaanval krijg. Blijf alstublieft weg. Ik wil niet sterven door u, makker. En wel, ik ga sowieso zeggen, ik ben aan het wachten terug op een nieuwe cursus van de eerste hulp bij ongevallen hier in Alken. Maar dat ligt nog altijd stil door de coronen. Omhoog van, ze hebben nog altijd geen groen licht gekregen om nieuwe recranten aan te nemen en ook lessen te geven in de eerste hulp bij ongevallen, wat ik ook echt heel, heel graag wil gaan volgen. En daar pak ik jullie ook weer al aan mee, want ik heb gevraagd als ik mocht filmen. Ja, ik mag ook filmen, maar geen gezichten. Vlaamse strijder. Ja, Dimi, zo gezegd ziek. Je wou gewoon een heet verpleegstertje zien. Geef het maar toe. Kom aan, Dimi. Dus ben je al niet goed genoeg of wat? Jij snoeper. Ha, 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 ha. Oké. Dan gaan we door naar mededeling video. Ja, oké. Dus dat blijft onder Discord. Dan... Welke bekers heb ik allemaal? Vlog 1054. 1000 poot extract. Tegen C. Er zijn zoveel dingen die je wil. Altijd maar dingen zeggen, maar nooit doen. Dat is de motto van Psycho TV. Je hebt al gezegd dat je opnieuw wil in een bowlingclub. Professioneel trickmania spelen en LAN-party organiseren. LAN-party organiseren niet. Wel aan LAN-parties helpen. Maar dan ga ik ook nog zelfs wat nieuws geven. Dus ook LAN-party nieuws ga ik hier ook eens regelmatig in mijn vlogs gooien. Omdat van, dit is iets wat ik ook vroeger heel vaak heb gedaan. Naar LAN-parties gaan, naar gaming-evenementen gaan. En ja, het was ook altijd leuk en al. En ik mis het wel. Ik geef het eerlijk toe. Je wil je oude leven terugpakken. Het is niet alsof corona de boosdoener is, aangezien je dit jaren al niet meer hebt gedaan, leugenaar. De bowling en pretparken. Die twee die zijn eigenlijk gestopt door mijn ex Lisa. Dat geef ik eerlijk toe. En ja, die heeft echt heel veel van mijn geld opgesmodderd. Heel veel van mijn geld, maar ik was zo smoorverliefd dat ik dat niet inzag.
1000 poot extract, bla bla. Leuk, je gaat een PowerPoint presentatie maken van alle Pokémon die je hebt gevangen. Ik kan op mijn linkerhand tellen hoeveel mensen er geïnteresseerd zijn om dit te zien. Mijn linkerhand is trouwens geamputeerd. Echt waar, waarom... En dan Bonnie Crusher, ik wil het zien. Eens even kijken hoeveel views ik daar wel al eigenlijk heb opgehaald. Toch al 43. Toch redelijk. Maar ja, het was gewoon maar een bezigheid om steeds in elkaar te steken. Dan E-mails Pro Viewbot. Timmy, je doet €300 op aan NAFT om Pokémons te vangen. Ja. Loki en Paul doet €100.000 uit aan Pokémon kaarten. Dimitri maakt winst. Dan e-mails Pro Viewpot opnieuw. Timmy, je wordt steeds zesde of zevende bij de bowlingen. Dan denk ik niet dat je echt super goed bent. Dat is ook hoe je het beziet, ik zal het zo zeggen. Dan, even een nacht wandeling gemaakt plus vlog in normale stand. En dat was toch nog niet altijd in de normale stand. Vlog 1055. Zet het de Duffler. Ik ging me net op Discord inschrijven, maar ik vind dit niet terug. Kan ik ergens een link vinden? De Discord is integraal verwijderd wegens pesters. Er wordt momenteel gewijd aan de nieuwe Discord-server. Het verhaal kan je hier teruggevonden worden. Oké. Okay. Dan e-mails Pro Viewpot. Timmy, geklaagd over €13 parking per maand, maar niet over uw €300 aan NAFT. Dat je opdoet per maand. Dat is ook alweer waar. E-mails Pro Viewpot. Bea doet dus in haar broek. Zoiets zeg je niet, e-mails Pro Viewpot. Dus die comment ga ik gewoon verwijderen. Vince Loyens. Mombeekvallei staat ook volledig onder water. E-mails Pro Viewpot. Dimi, niemand kijkt naar je Pokémon collectie video's. Stop daar nu niet zoveel tijd in, man. Ik heb er ook niet altijd zoveel tijd in gestoken, hoor. Wat ik doe 's morgens vroeg. 1056. Halfhand, bedankt voor de vlog, Dimi. Bij deze. Louis Konings, leuke vlog. Bij deze. Vlaamse strijder, Dimi. Hoe krijg je het toch altijd voor elkaar? De timeslap en spiegelbeeld deze keer. Het lijkt precies of dat je in Engeland reed. Zo dit, ik vind ik raar omdat we niet in Engeland zijn, maar in Vlaanderen. Probeer het te fixen, jongen. Ja, ik heb dat ook. Ik heb opnieuw timeslapsjes gemaakt en ik hoop dat ze deze keer wel in de juiste richting staan. Hoop ik toch. Dan gaan we over vlog 1045. Leuke vlog, zegt Danny van Amel. Pony Crusher, er zijn veel fake profielen op Facebook. Dat klopt. Halfhand, een goede video, Kedimi. Liaf Stromae, is links nu rechts of rechts nu links, nu het beeld gedraaid is? Ja, daar kan ik ook niet zo echt een goede antwoord op geven. Week geen video's. 6 reacties. Sorry voor uw verdriet, Dimi. Misschien is het slim om toch nog een videoclip te maken. Deze week. Om je gedachten eens te overlopen. Dit kan namelijk goed helpen om je verdriet te verwerken. Hou je sterk. Bij deze, dankjewel. Even met een opname bezig. Dan, e-mails Pro Viewpot, stijgt de Dimi. Het moet ook wel stijgt de Bea zijn. Halfhand, de Psycho-fans zijn er voor u.
Dan Berendi, Marcel, sterkte Timmy. Spikkentje, sterkte Timmy. Dankjewel allemaal. Dan vlog 1058, 4 reacties. Oké. Timmy, what the fuck, zit jij weer allemaal aan het doen? Je hebt precies wat rust genomen vandaag. 1547, eens even kijken. Ah ja, dat is zo met die challenge van die keukenrol. Dat je zo in je mond moet zoeken en dan probeer al het water in één keer op te drinken. Nee, ik heb niet aan de rust gezeten. Dat is een TikTok challenge. DJ Champol, toch nog een mooie vlog. En gecondoleerd en veel sterkte gewenst. Dankjewel. Boeside de Prins, waarom heb je mij geblokt op alles? Waarom heeft BM mij geblokt op alles? Zodat je het hoort al, Boef. Ik wil erover praten. Maar ik wil het niet in het openbaar praten. Het moet tussen ons ook blijven. Echt waar. Voilà. Wat ben jij voor ondankbare persoon? Als je dat zo denkt, mocht dat ook zo denken. Je hebt echt een les nodig. Hoe leef ik in de echte wereld en hoe behandel ik mensen die dingen voor mij doen met respect? Ongelooflijk naar alles wat ik voor je gedaan heb. Ja, en daar ben ik met je 100% ook mee eens. Boef. En ja, sorry. Dan hebben we nog eentje van Pokémon Go van 06.07.2020 tot en met 12.02.2021 Psycho TV. Daar zijn twee reacties op gekomen. Dimi, niemand gaat deze PowerPoint presentatie volledig bekijken. Wat een verspilling van tijd is dit. Je gebruikt ook altijd dezelfde liedjes. We zijn die al wel eens een beetje beu. Oei, ja, oké. Dan ga ik ook nog een klein beetje Lamparty nieuws geven. Dus zo gelijk, de Lamparticus zijn zo wat terug wat aan het opstarten. En daar ben ik wel eigenlijk een klein beetje blij om. In september hebben we sowieso al de 666 LAN 2021 Valhalla. Of Valhalla. Deze gaat door op 3, 4 en 5 september 2021. De website is www.666-lan.com. Aantal deelnemers die aanwezig zullen zijn, zijn er 400. Hopelijk mag dat al in die tijd. Fingers crossed. Ik hoop het echt van harte. De kostprijs voor mee te doen aan deze hele mooie LAN-party in België is €50. De competities zijn Counter-Strike Global Offensive 5 vs 5, League of Legends 5 vs 5, Valorant 5 vs 5, RL 3 vs 3, Fortnite FFA, Call of Duty, Warzone, Trios, Kill Race en Hearthstone 1 vs 1. Er zal ook een 10 gigabit internetconnectie aanwezig zijn op die LAN-party. Het gaat door in de Jan van Rijkswijkslaan 191-2020 in Antwerpen. Zo gaan we dan ook nog door naar de CU-LAN. In oktober zitten we dan al 1, 2 en 3 oktober. CU-LAN 2021. De website is www.culan.be. Dus www.cu-lan.be. Oh. Aantal deelnemers is nog niet bekend, kostprijs niet bekend, compost niet bekend, meer informatie, nog geen extra informatie, maar de locatie is wel al bekend. Dat gaat door in de Spiraal Zakai 29.9500 Gerardsbergen. Dan gaan we over naar Nederland, Dreamhack.
Tumik Rotterdam gaat het ook eens opnieuw proberen. Deze gaat door op 15, 16 en 17 oktober. De website is www.rtmgamesweek.com. Aantal deelnemers 2000. Kostprijs kun je best surfen naar www.rtmlgamesweek.com/tickets. De competities, Masters competities, is Counter-Strike Global Offensive 5 vs 5 op PC. League of Legends 5 vs 5 ook weer op de PC. Hearthstone 1 vs 1 zowel op de PC als op de mobile. En dan Rocket League 3 vs 3 crossplay. En dan Rainbow Six Siege 5 vs 5 op de PlayStation 4. Dan hebben we nog de Avantis Competitions, Fortnite Boxfight, Solo Crossplay, Valorant 5 vs 5 PC, League of Legends 5 vs 5 ook op de computer, Counter-Strike Global Offensive 5 vs 5 ook op de PC en Rainbow Six Siege is ook 5 vs 5. En dan hebben we nog de fun competities. Dat is Brawl Stars 3 vs 3 mobile. Fall Guys 1 vs 1 crossplay op de PlayStation 4 en op de PC. FIFA 1 vs 1 Rocket League 1 vs 1 crossplay. Fortnite Kill Race 1 vs 1 crossplay. En Just Dance crossplay. Meer informatie vind je op www.rtmgamesweek.com. De locatie gaat door in de Ahoyweg 10 3084 BA Rotterdam in Nederland. Dat is in de Ahoy. Dan gaan we nog even veel verder van deur. Dan gaan we naar Duitsland toe. Arama Land Party Birthday LAN. Deze gaat door op 15, 16 en 17 oktober. De website is lanarama.com. Aantal deelnemers is 134 wegens corona. Kostprijs: fun ticket standaard €29,75. Fun ticket coffee flat is €39,65. Fun ticket plus zitplaats €64,94. Fun ticket plus computer is €75,90. Fun ticket plus zitplaats plus computer is €119,90. Fun ticket plus zitplaats plus coffee flat is €74,90. Oftewel, fun ticket plus zitplaats plus coffee flat plus computer is €121,90. Welke competities gaan er allemaal door? Counter-Strike Global Offensive 5 vs 5 plus 1 vs 1. Valorant, League of Legends, Apex Legends, Bomberman, Blobby Volley en Kikker Toernooi. Meer informatie? 2 internetlijnen tot 40 gigabyte zal er aanwezig zijn. Bestel eten en drinken aan tafel en laat ze ook bezorgen aan jouw eigen tafel. Dus je moet niet meer gaan opstaan voor even uw eten of uw drinken gaan te halen. Neem ze bezorgen het ook aan jouw tafel. Een bijzondere locatie, toernooi, deelname vanaf 16 jaar. 4 gigabit glasvezel naar elke switch. Onberispelijke technologie, elektriciteit, netwerk en internet zal er aanwezig zijn. Voor LAN-feesten een zeer hoge prijzenpot. Professionele streamers en casters zullen er ook aanwezig zijn. En echte neven-evenementen. Deze gaat door op de locatie Schriftstrabe 3A 66679 Losheim AMC Germany. Oké. Dan hebben we nog, dan gaan we al door naar december deze jaar, de laatste maand al deze jaar, jawel. Daar staan 2 evenementen op, maar wij vliegen weer al naar Duitsland toe. Naar Nordcon 2021, deze gaat door op 16,
december 2021 tot en met 19 december 2021. Ja, jullie horen het goed. 16, 17, 18 en 19. 4 dagen LAN-party. De kostprijs voor mee te doen aan een NotCon 2021, een box seat, is €123. Een per-quiet seating is €77 of een VIP box with 10 seats is €1600. Dat zijn echt wel 10 dingen. Ja. Dan is het €160 per persoon voor een VIP box met een eigen seat erop. De website is www.nordcon.de. Welke competities zijn is nog altijd niet bekend. Het wordt zo snel mogelijk ook bekendgemaakt. En dan wordt er dan ook weer een nieuwspostje ook weer gepost op mijn eigen website. Aantal deelnemers die aanwezig zullen zijn, daar gaan er 1348 deelnemers aanwezig kunnen zijn. In de locatie moet je maar gewoon surfen naar www.cycletv.be. Dan gaan we door naar de party in Eindhoven. Was het maar zo. Maar het ligt nu in Nieuwegein. Want ik ben er nog altijd zo wat te zeggen van... Jawel, de party in Eindhoven! In de beursgebouwen. Maar daar is het niet meer. Of is het nog wel een nieuwe game? Eens even kijken naar hoe ver dat daarvan. Holy shit. Die zijn wel ver verhuisd, ja. Oké. De party die gaat door op 17, 18 en 19 december 2021. De party ticket wave 1. Ja, oké. De tickets moeten jullie s'avonds even surfen naar www.cycletv.be/lamparty/agenda/upcoming/december-2021. Daar staat al het informatie. De website is http://the-party.nl. Welke competities zullen er gespeeld worden? Dat is Rainbow, Six Siege, Counter-Strike Global Offensive, League of Legends, Valorant, Rocket League, Hearthstone, Fortnite en Teamfight Tactics. Momenteel weten ze nog niet exact hoeveel deelnemers dat er kunnen aanwezig zijn op deze LAN-party. Maar dat komt ook wel nog binnenkort beschikbaar. En dan komen jullie hier ook weer al te weten hier op de Psycho TV. Dan, de locatie is in de Beursfabriek in Nieuwegein, Symfonielaan 5, 3438EX Nieuwegein in Nederland. Bij deze heb ik nu dus alle LAN-parties al opgenoemd wat er doorgaat al na de coronatijden. Hopelijk mogen ze allemaal doorgaan. Dus fingers crossed. Ik ga deze vlog nu officieel echt afsluiten, of anders gaat het echt een heel een lange vlog zijn. Vergeet geen blauw duimpje omhoog te doen, vergeet hier onderaan niet te abonneren op mijn kanaal en vergeet ook niet op het belletje te drukken, dan blijven jullie onthouden wanneer dat er ook een nieuwe vlog of zo online komt. Allee, tot later! Salukes, yo!